Een maand voor de verkiezingen van mei 2020 zijn er twee permanente Cubaanse artsen hier geplaatst. De Le Provians in het district Saramacca en dat is aan de Gangarampandiweg. Nu wordt dit besluit mogelijk teruggedraaid. De artsen zullen geplaatst worden in een ander district. De artsen, of tenminste een arts met wie wij hebben gesproken, die geeft aan geen problemen te hebben. Zij zijn er hier in het land om te werken, dus voor hen maakt het niet uit waar ze weer geplaatst worden. Maar het zijn de buurtbewoners, de bewoners van de Gangarampandiweg, die in feite vragen aan de minister van Volksgezondheid dat de artsen hier blijven. Men wil niet naar de situatie van vroeger, dat men genoodzaakt is te gaan naar Groningen of helemaal naar de stad. Want toen kwamen er artsen slechts 2 keren in de maand, terwijl deze artsen eenmaal 24 uur ter beschikking zijn. We voeren nu naar dit verslag. En ik zei het al, we komen vanuit RGD Polykliniek La Provians in het district Saramacca met beelden van Raj Mahango. Mahinder Abelak, bewoner van de Gangarampandiweg. We staan er hier bij RGD Polykliniek La Provians. Wat is het probleem, heer Abelak? Ja, meneer Ganes, wat wij hebben gehoord is dat, laat me dit voorop zeggen. Kort voor de verkiezingen hebben wij hier dus een kliniek gehad, een nieuw kliniek en een dokterswoning. Het was vroeger een BO-huis, bestuursvoorzittershuis. En waar de dokters logeren was een schoolgebouw van de jaren 70. Die is door het ministerie van RGD opgeknapt tot een woning. Was het een verkiezingsstunt of was er daadwerkelijk een polykliniek hier nodig en waren er daadwerkelijk artsen hier in de weg nodig? Het was zeker weten broodnodig. Want in deze 30 kilometer waren wij dus toegewezen om naar Groningen te gaan voor medische behandeling. Dus het is van groot belang geweest dat er artsen hier ter beschikking zouden zijn. En sinds wanneer is dit operationeel? Het is 1 maand voor de verkiezing is de toenmalige minister Elias hier geweest. Er is hier een toen opening geweest van het kliniek en dokterswoning. En het is gelijk bemand geworden door 2 Cubaanse artsen, dokter Miguel en dokter Jorge. De buurt heeft tot nu toe, stellen ze het heel op prijs, dat deze 2 artsen anytime TB is, ten elk uur ook. En wij vinden het, de hele buurt vindt het een zeer kwalijke zaak dat de artsen van hier gaan vertrekken. Vandaar dat wij de minister van Volksgezondheid nu beleefd vragen dat hij de artsen hier kan laten. We hebben het ook gebracht onder aandacht van de parlementariërs Debbie. Wij gaan nog de heer Jogi hierover nog spreken, dat hij dit in het parlement ook bespreekt. Namens de buren dat de artsen hier worden gelaten, want er wordt veel gebruik gemaakt en elke uur zijn de mannen ter beschikking. En ook verzorgen zij hun dienst ook op Groningen, zie ik. Dus nogmaals, AUB, laten wij dit proberen te behouden met deze artsen, met de mannen hier. We zijn helemaal tevreden met ze. Hoe is de communicatie met de arts? Want ze zijn uit Cuba. Hoe is de communicatie? In welke taal gebeurt dat? Wel, ze praten Nederlands en Sranantongo met ons en dat valt mee. Ze begrijpen ons. Ja. Er is ook een zuster die komt vanuit Groningen, die ook het een en ander ook mee helpt vertalen. Ja. Is er slechts een polykliniek of is er ook een apotheekje? Het is een kliniek ingebouwd met een apotheek. Okay. Jawel. En de meeste medicijnen kunnen jullie wel hier op recept vinden? Tot nu toe wel. Jawel. Als ik even ietsje verder kijk, dus dat is dan het gebouw, de woning van beide artsen. Is dat helemaal een nieuwbouw of was dat? Nee. Het is het waren 2 leslokalen van de jaren 70 die men heeft opgeknapt naar een woning. Ja, een logeergebouw voor de artsen. En is het aan jullie als bewoners bekendgemaakt, kenbaar gemaakt wat de reden is dat men mogelijk hier wil gaan sluiten? Nou, nee, dat is ons niet bekendgemaakt. We hebben alleen gehoord dat de artsen vertrekken. En graag dat de mannen blijven, zodat wij onze
voor onze medische behandelingen hier terecht kunnen komen. En u zei het al, ten alle uren zijn ze ter beschikking voor de bewoners van de Gangarampandiweg. Jawel, ten elk uur wanneer mensen problemen hebben, mensen ziek zijn. En er wordt hier, als we hier aankomen, dan komen de artsen gelijk om hun te helpen. Ook wanneer ze thuis zijn. Jawel, maakt niet uit welk uur. Jawel. En is dat wel eens vaker voorgekomen? Nou, de laatste tijden wel vanwege ook wat gevallen van bedrijven, reisbedrijven. Ongelukken die hebben plaatsgevonden binnen reisbedrijven en men is onmiddellijk naar hier gekomen en men heeft dus gelijk gehandeld. En dat stellen we op prijs. Dus het heeft in feite zijn bestaansrecht bewezen. Zonder meer. Zonder meer. Wat is er dus dat u dan aan de minister wilde zeggen, heer Abelak? Want u verwoordt in feite de gevoelens van de bewoners van de Gangarampandiweg. Ze hebben u gevraagd om het woord te voeren voor hun. Kijk, ik wil namens de buren vragen dat de minister van Volksgezondheid de 2 artsen hier voor ons ter beschikking laat. Omdat we met hen al gewend zijn en de hele weg is er tevreden mee. Graag dat de mannen hier kunnen blijven, zodat wij normaal hier op kliniek kunnen komen. Dr. Jorge, is it Dr. Dr. Miguel. Dr. Miguel? I know I cannot talk about the decision the ministry has taken, but what we can talk about is how it is working here in the Gangarampandiweg. You like it here? Yeah. I'm feeling comfortable here in relation with the action, the medical action that we do elke dag with our patient. We are able all the day and all the time to attend to behandelen the situatie that any health situatie that the patient comes. So we are able to work in any presi here in Suriname. It's not we lobby this presi, we lobby this presi, we lobby our patient. Alle patiënten hebben een coöperatie with ons. They come in and I told you any tijd to know, to call them, to help any situatie, and we are able to do. Right here or right in under presi. They don't want that we have. This is the decision for they. And we are able to make the decision that our minister of health here in Suriname and our corporatie RGD decide with us, right? So we are able. But how is the working situation? No, the working situation is good. We are doing the work in relation with the health that for a long time they don't receive because they don't have data permanent here, right? Usually the data coming in care per week, and we are able all the time. We are the apotheke in a polyclinic. We have the list that elke patient, and we are to do alle werk that in relation with the primary care we have to do with the patient. Patient with bloeddruk, de behandelen en controle, patient with the diabetes mellito controle and give behandelen for the treatment to write on the sugar bloeddruk and alles that in our possibility we can do with our patient. And the patient appreciate that situation because it's better for them to have the Groningen and more to do, right? It's for that reason me think that they don't want that the doctor for not here, right? But we are able to work any place. And what is the health situation here? People come with which sickness here? Yeah. The principal sickness is the chronic disease. 2 chronic disease, bloeddruk, high blood pressure, and diabetes, so it's sicker. This is the principle we do the behandling. And under situatie that coming with that have fallen, for example, hip, some worms that we treatment for the children, and some kind of trauma that appear sometime. But the principal health condition that the people here is that the majority people is bloeddruk,
suikerziekte, some disease for neurons, insufficiency, and sometimes that we are doing control for avoid the discompensation that disease, that sick. Yeah. And what do you have? Morning and in the afternoon? Yeah. Okay. Yeah. We are able all the time, 24 hours, right? The consultancy, normal consultancy is in the morning. Edur taught in your. After that, we are able to appear any CITO that appear we are able to do. In the middle afternoon, in the night. And how is the living condition? The living condition is good. Have the minimal condition to live in. We have water, we have our ventilation, we have all minimal condition to live in that period that that is so isolated, but we feel boom, we feel breathy with our buren, good cooperative with them. You know that the transportation is sometimes very hard to have naar Groningen, naar the stad, and they usually are able to JP ons for that situation. And we appreciate that. Yeah, but you also, doctor, help people in Groningen. Yes. How many days in the week? No, right now we are cover the werk in Groningen because the doctor is far and under the situation, and we are covered because it's the same district and the same. So you at the beginning when beginning we was permanent in Groningen, received the some instruction in relation with what is the condition that the werk here, and after that we come here to werk only this. And with any situation is necessary to do in Groningen, we are able under the polyclinic in Taihe Creek and Campo Baru ook, right? Because it's the region that we had to do, right? But you're saying if the decision has been taken by the ministry that you have to work in another district, you say you don't have a problem with that. No. We are able to work in Suriname in any place. Any place with the same work. The same work that we work here is in any place. We are not discuss the decision of the minister or our company RHD. If they decide that we have to have with that. The people is accustomed and our work and our behandling then and our and they don't want it that because it's hard for them opnieuw to naar de Groningen I don't know a ziekenhuis to resolve to handle any health problem that they do. This is the problem. यहाँ पे तो यहाँ हम लोग यहाँ काम करेला लांडी में मामा आवत यहाँ कमाए दतरा में पोली पे और हम लोग महिला की सब यहाँ ना जाए यहीं रहे काय खड़ी यहाँ रहे चाहे 12 बजे रात के चाहे 2 बजे रात के ही हो खाली खुड़खुड़ा दे दतरा यहाँ आ जा तो दतरा यहाँ आ जाए और जब ये सब चल जाए तब महीना में 2 दफे दतरा आई जैसे पहले रहा. Ja, meneer Kasi, even snel vertaald. Meneer Kasi zegt, hij is voorstander dat de Cubaanse artsen hier blijven op de poli van La Prévoyance. Want ook hoe laat het mag zijn, ook al is het 2 uur in de ochtend, als u aankloppen, is de dokter ready om ze gelijk te behandelen. En anders gaan we terug naar vroeger, hoe het allemaal hier gebeurde, dat de dokter 2 keer in de maand, hè? Mijn naam doe je dat ver. Ja, in de maand 2 keren. 4 बरिस से 5 बरिस से इवन कर रहा था तो जब यहाँ बना ना था जब फिर पॉलिटिक आए पढ़ते ही नशकाई गए तब भी सफाई और वैसे तो यहाँ से आदमी जहाँ खुरने का वहाँ बुरकी लेके उतरे तो वहाँ से पैदल कितना भी जा जेके लेफ्टना तब दूरी पर यहाँ दतरवा चाहिए जा 11 बजे रात के जाए 12 बजे रात के आओ तो दतरा क्रॉप कर दे दतरा हम लोग महिला सब यहीं रहे वैसा दतरा ना आई यहाँ Heer Wim, u maakt er ook gebruik hier van RGD Polykliniek La Prévoyance. Ja. En nu begrijpen we dat mogelijk de artsen hier terug moeten naar een ander district. En dat jullie misschien teruggaan naar een situatie als in het verleden. 1 keer in een maand of 2 keer in een maand een arts hier.
Nou, het is juist beter dat ze hier zijn. Voor iedereen is het beter. Want als er wat gebeurt, 's avonds of 's nachts of overdag, dan is er gelijk een arts in de buurt, hoor. Dan kan je gelijk naar ze toe komen, anders moet je helemaal naar de stad. Is geen doen. Maar stel je voor dat je gebeten wordt door een reptiel, waar je nergens terecht kan. Je hebt niet zoveel tijd om naar de stad te rijden. Dus het gebeurt met je. Weet je, en het is, de hele dag moet je met laarzen, maar ja, je kan je laarzen aan hebben, maar soms is het ook geen zin, hè. Ja. Maar die artsen die moeten hier blijven. Dus als bewoner, als u toch wel wat zou willen zeggen aan de minister in deze van Volksgezondheid, wat zou dat zijn? Ik denk dat het beste is dat die artsen toch hier blijven. Want we hebben het nodig hier in de straat. Iedereen heeft het nodig, niet enkel ik. En ik praat namens de hele straat en de buurt. Want ook mensen uit de buurt komen naar hier. Deze artsen. En het zijn goede artsen. We zijn een... De communicatie lukt wel? Ja, zeker weten. Ja hoor. Jullie verstaan elkaar? Uiteraard. Ja, we verstaan elkaar.